Now the afterglow is dying in a harbor so serene. Look into the loveliest eyes I've ever seen, where the waves are softly swaying in the twilight of today. I am aching for your love and fade away. Take me away over waters, only carried by the winds to the shores of nowhere less. Take me away over waters, at the mercy of the waves, to the shores of golden sands. Let's sail away, let's sail away. Yeah. Welkom aan boord van de Hoge Wier. Ik ben de schipper, ik ben Onno. Ik ben samen met Judith, die staat helemaal voor in het rode broek. En Nicky is vandaag extra mee. Die moet ervaring op doen op zeilschepen, die is bezig met het behalen van papieren die wereldwijd erkend worden. En omdat we vaak met kleine groepjes zeilen met dit soort dagen, neem ik ook iemand extra mee. Ik wil even een aantal dingen uitleggen over het schip. Ik zal eerst eens wat vertellen over het schip zelf. Het schip is uit 1899. Zo, ja, dat is goed. Ja. 104 jaar oud. Zo. Ja. En er werd altijd vracht meegevaren. En in de Tweede Wereldoorlog is er heel kort beroep gedaan op het schip als munitieschip. Het is nooit echt actief geweest. En toen tijdens de oorlog bouwde. Op dat moment de vijand, de Duitse militairen, die wouden het schip overnemen. En toen heeft het schip hem laten zinken, zodat hij niet gebruikt kon worden. En zo heeft hij, ik geloof wel, een jaar of 5, 6, heeft hij op de bodem van een meer gelegen. Vrij of diep meer, het was er maar 1,50 diep. Het schip steekt maar een meter, dus de mast die stak boven water en alles. Ja, het is... Toen de tijd voor de Duitsers natuurlijk geen doel geweest om in oorlogstijd even rustig een schip te gaan bergen. Dus die dachten, we zoeken wel weer een ander ervoor. Nou, nadien is hij omgebouwd tot woonschip. Het is nog een moederschip geweest. En de laatste 20 jaar heeft het schip als charter rondgevaren. Het is een aantal keren van eigenaar gewisseld. En de laatste jaren is hij van mijn baas, Sascha Emmerik. En het schip is ontpopt als zeer snelle zeiler. Wij hebben in het verleden en ook dit jaar hebben we al 2 wedstrijden gewonnen. We worden met het schip veel wedstrijden gevaren en veel wedstrijden ook gewonnen. Dus dat is voor de bemanning natuurlijk erg leuk. Want het maakt het zelfplezier voor mij erg groot om zo'n goed zeilend schip rond te varen. Nou, we varen nu eerst naar de Oranjesluizen. De Oranjesluizen is de verbinding tussen het binnenei en het buitenei. Binnenei
is weer in verbinding met het Noordzeekanaal naar IJmuiden toe. En wij gaan zo door de Oranjesluis heen en door de Schellingwoudebrug. En als we daar doorheen zijn, komen we op het Buitenij. En het Buitenij zit nog vast aan het Markermeer, of voor sommigen het zuidelijk gedeelte van het IJsselmeer. Ik weet niet, we varen vandaag naar Volendam. Er staat een goede wind. Ze geven zuidwest 4 tot 5 op. De wind zou ietsje draaien naar het zuidoosten. Dat is alleen maar gunstig, dat is niet ongunstig. Het kan best zijn dat het schip af en toe een klein beetje scheef gaat. Niet zo scheef als een heel klein jacht. Maar genoeg om bijvoorbeeld een bord of een kopje van tafel af te laten glijden. Dus denk er tijdens de vaart, denk er goed aan dat de spullen een klein beetje vaststaan. Ja. En ik zou zeggen, dames, voor jullie, ik denk dat vandaag een wind heel goed in zit. Eigenlijk even hetzelfde. Nou, straks. Ja, we gaan na de sluis gaan we zeilen. En dan gaan jullie allemaal. Waar komen jullie vandaan? Ik ben Nijmegen. Ik heb goed erop. Ik zeg. Nou, die 600 personen, denk ik. Die man heeft nou hoort. We zijn nou maar met z'n 12. Now the afterglow is dying in a harbor so serene. Look into the loveliest eyes I've ever seen, where the waves are softly swaying in the twilight of today. I am aching for your love and fade away. Take me away over waters, only carry by. Volgens mij niet, maar ze lijkt meteen al een traps. Of
Nee. En heb je ook een mooie kus? Nee, die cameramannen niet onderschatten hoor. Het is belangrijk dat ze bewijs dat je hard gewerkt hebt hier. Degene die nu niet meehelpen, die gaan straks andere dingen doen. Zwaarden opdraaien, dat soort dingen. Dat vind ik heel erg leuk. Wacht maar even met de piep hoor. Moet ik ook even? Of aan gewaardig hoor. Geen grap. Ja. Goed teamwork. Maar tijdens een wedstrijd, dan moet het heel snel. Nee hoor, meestal niet, want ik heb nu twee wedstrijden meegevaren en dan ga je al een uur voor de wedstrijd begint, ga je al duidelijk ga je weer aan Waar is die nog? Hebben jullie dat banen? Dat was het, elke keer weer terug gaan. Ik van mannen, dat gaat toch wel, man? Nee, je moet het vasthouden. Zo. Ik denk, ik haal ze even uit elkaar, maar... Ik voel heel erg leeg. Zo'n 70 tot 100 schepen. En mijn baas had zoiets van, ja, ik sta elke keer mijn percentages af. En ik kan het net zo goed zelf doen. Ah. Dus die heeft gezegd van, weet je wat, ik neem een schipper in dienst. Maar ja, ik heb, ik hoop dat er niet iets op het net is. Als je aan de schip vindt. Ja, is goed. Dit is Pampus, juist. Ja, Pampus. Komt een touwtje aan. Ja, goed zo. Nog een klein beetje. Hier. Hartstikke goed. En een lichtere versnelling. Dat heel goed doen, hoor. Wat? Hem eraan hoor. Kijk hem eens. Hè? Dat doet hij maar wel mooi, hè? Ja, dat is een smaak. Alle twee.
Vinden jullie het nou? Dan gaan jullie net als, als vroeger met schoolreisje in een stapelbed slapen. Ik zie aan een aantal touwen kan ik al zien hoe die staat. Uno. Ja, zeg het eens. Is dat daar soms Almere of Leeuwarden? Ja, dat is Almere. Ja, ja. Oh, wat leuk. Almere. Almere. Kijk, hoor, twee maal. Bruin. Kom maar. Sailing home across the ocean, sailing home, we're going to be free. Down below, the cruise in motion to defy the violence of the sea. Feeling spire, and now we know we won the fight once more. Feeling young and feeling strong, and tonight came out right. Tomorrow could be wrong. We know we always wanna be. So young, so young.
sailing home across the ocean, sailing home, we're going to be free. Down below, the cruising motion to defy the violence of the sea. Feeling young, feeling strong, at the height of the fight, so nothing can go wrong. We know we always wanna be fighting the sea. Rolling higher, it's gonna be a cold and rainy night. Hands on deck, our all entire, praying for a sign of distant light. Feeling young and feeling strong. We know we always wanna be fighting the sea. But there's the light and there's the fire. The harbor key shines dimly on the shore. We can see the steeple spire, and now we know we won the fight once more. Feeling young and feeling strong, and tonight came out right, tomorrow could be wrong. We know we always wanna be fighting the sea. Thank you.
bij, Erik. Ik zal het ook voorzichtig, hè, dat je niet je pijn doet. Ik hoef het wel of niet? Ja, ja. Ben je deze aan te aandrijven? Deze kant op. Lukt dat? Of niet? Ja? Deze kant op. Is niet zwaar hoor. Free.